Onthaasten in de Zeeuwse natuur. Wij zijn bij Alpaca World in Koewacht, waar je de drukte volledig achter je laat tijdens een unieke wandeling met de alpaca's. Ik praat met eigenaar Martin Meertens, die ons hierover alles kan vertellen. Martin, heel leuk dat we hier bij jou op de boerderij in Alpaca World op Koewacht mogen komen. Nou, we staan hier tussen de alpaca's. Hoe is die passie nou eigenlijk ontstaan voor de dieren? Nou, de passie is ontstaan eigenlijk. Ik wilde eerst hondenfokker worden, maar goed, in Nederland heb je dus diploma's nodig om hondenfokker te zijn. Ik ben ook op school geweest in Barneveld om te leren voor erkend fokker te worden. En dat is een praktijkschool, staan niet alleen honden en katten waarover je mee moet leren handelen, maar er staan ook andere beesten. En ja goed, een van de beestjes was een alpaca op het schoolplein. En toen was de passie geboren. Zodoende ben ik er mee begonnen. En hoeveel jaar heb je nou zelf de alpaca's? Inmiddels is dat al 7 jaar dat die alpaca's hier op de boerderij zijn. Het eerste jaar na het halen van het diploma ben ik eerst Nederland door gaan reizen om te kijken van hoe doet een ander het en ja, wat zijn de pluspunten, wat doet een ander fout, zodat ik die fouten niet hoef te herhalen. En ja, zo is het eigenlijk gestart. Ja. En dan ben je begonnen. En met hoeveel alpaca's ben je begonnen? Een alpaca is minimaal een kudde van 3, een leider en 2 volgertjes. Een kleinere kudde kan je eigenlijk niet houden. Eentje gaat gewoon dood van eenzaamheid en 2 worden chagrijnig op elkaar. Dus dat moet je gewoon niet willen. Dus vanaf 3 is het pas een leuke kudde. Ik ben zelf met 6 alpaca's begonnen. Ja. En inmiddels uitgegroeid inderdaad tot 19 alpaca's. Ja. 19, ja, want ze staan die mooi op de buiten hier en het ziet er prachtig uit. En kweek je zelf dan ook mee die dieren? Ja, zeker. Af en toe wordt er een merrie inderdaad drachtig gemaakt. Liefst in het voorjaar, zodat we het ook 11,5 maand later, de dracht van een alpaca, een kleintje laten geboren worden. Ja. 11,5 maand, ja, dat is een bekende jaar, ja. Dat is op 2 weekjes na. Op 2 weekjes na is dat een vol jaar, dat klopt. En dan wordt een kleintje geboren en dan noemen ze dan een cria. Dus geen kalf, maar een criaatje. Ja. Oké. En Martin, vergt het nou veel onderhoud, deze dieren? Op zich, het onderhoud valt wel mee. Ze hebben natuurlijk gras nodig. En naast het gras hebben ze in de winter, als het gras niet voldoende groeit, hooi nodig. En dagelijks een klein beetje brokken. Maar in principe is dat ook geperst gras. Dus het valt op zich wel mee. Heb je ze ook allemaal een naam gegeven? Ja, ze hebben allemaal een naam. Dat klopt. Ja, zeker. Ja. En nou vallen alpaca's onder de huisdieren, begrijp ik. Dus ze mogen niet geslacht worden in de Nederlandse, hier in Nederland? Ja, de alpaca's staan inderdaad op de huisdierenlijst. Dus ze zijn hier wel een huisdier, maar geen productiedier. In Peru worden ze wel als productiedier gebruikt voor de wol, maar ook voor het vlees. Hoe zielig we het ook vinden eigenlijk. Ja. Nou, die alpaca's die worden dus geschoren, om het daar eens even over te hebben. Nou komt daar best wel wol vooraf. Is daar een afzetmarkt voor en wanneer doe je dat? Wanneer we het doen, dat betekent dat we het in het voorjaar doen als het warm wordt. Als het 's nachts meer dan 10 graden is, dan doen we dat gewoon. De afzetmarkt, nou die is er niet echt. Het gaat bij ons voornamelijk naar thuisspinners of eventueel een stichting die of het kan gebruiken of verwerken. Ja. Okay. Niels, jij er een beetje van genoten? Ja, ik vond het heel erg leuk. Ja. Heb je er wat van geleerd? Ja, de uitleg was heel interessant. En zou je nou thuis ook zo'n alpaca willen? Eigenlijk wel. Zou je het thuis leuk vinden? Ik zou het heel leuk vinden, maar ik denk dat papa ze niet zo leuk vindt. Nee, want het is met 3 tegelijk dan, hè? Ja, daarom. Oh, dat heb je wel gehoord, hè? Nou, vraag het maar thuis. Ja, ik zou het doen.
vond jij ervan vandaag? Ja, heel leuk. Ja? Ja, ik vind dieren sowieso heel leuk. Ja. En dus ik vond het ook heel leuk om eens een keer met de alpaca's te lopen. Heb je zelf dieren thuis? Ja, we hebben 2 honden en 2 slangen. Oh, slangen, dat is wat anders, hè? Ja, maar 2 honden, daar moet je ook mee gaan wandelen, hè? Ja, klopt. Ja, die hebben ook wat dikkere vacht. Dus het is wel ook een grappig het verschil te zien tussen. Weet je zijn naam nog? Ik geloof Mat. Oké, hou vast. Dankjewel. Dankjewel. Nou zijn het ook echt buitendieren. Hoe zit dat met de temperatuur? Het is nu heel warm. Ja, het is inderdaad nu een hittegolf, maar het betekent dat ze in Peru ook op de berg bij 30 graden buiten staan. En dezelfde nacht is het daar -14 bijvoorbeeld op de berg op 3000 meter hoogte. Dus ja, ze kunnen eigenlijk tegen extreme temperaturen. Dus het is hier wel een klein beetje warm. Het is best wel warm, maar daar kunnen ze gewoon goed tegen. Ja. En ze lopen dan in de wei en s'avonds zitten ze dan in de stal? Nee, ze hoeven niet in de stal. Ze hebben wel een stal, maar daar gaan ze niet in. Het is een vluchtdier. Ze zullen altijd proberen om het midden van het weiland op te zoeken, zodat ze alle kanten kunnen opvluchten. In geval van gevaar inderdaad. En net als die vacht, net als bij een schaap is dan misschien dat daar geen vocht op hun huid Klopt, er zit een trekt? heel klein beetje vet in, zodat het inderdaad het water eraf loopt. Ja. En is er wel eens iemand ontsnapt? Nee, dat kan je. Nou ja, het is een kuddedier, dus stel je voor dat er eentje ontsnapt. Hij zal dan toch bij het hek staan wachten van ik wil graag terug, want hij wil graag bij de kudde zijn. Het is Of ze ontsnappen allemaal? Ja, dat is het verhaal van als er één schaap over de dam is, dan zijn ze allemaal vertrokken. Ja. En hoe ga je nou om als er een veulen geboren wordt? Als er een veulentje geboren wordt, dat heb ik net gezegd, dat duurt 11,5 maand. Dat wordt dan geboren meestal om 10 uur 's morgens. Ja, dat is inderdaad bijzonder. Heeft te maken dat een alpaca een hele korte tong heeft. En die kunnen het kleintje, het kriaatje, niet droog likken. Dus het moet opdrogen aan de zon. En de zon krijgt dan de hele dag de kans om het te laten drogen. Zodat het 's avonds droog is. En de komende nacht, dat het 14 graden vriest op de bergen. Dan kan het ook gewoon overleven terwijl het dan helemaal droog is. Ja. Mevrouw, wat vindt u ervan, zo met die alpaca's? Ja, dat is gewoon geweldig om te doen. Ja? Jawel, zo lekker ontspannend. En die beestjes die zijn zulke braven. Ja. En veel vragen afgevuurd dan, Martin? Ja, we hebben wel vragen gesteld. Ja, dan ben je toch nieuwsgierig van hoe leven die beestjes en wat is de achtergrond ervan. En, ja. Nou, heel fijn, dankjewel. Nou hebben we net een eindje gewandeld, Martin. En wat mogen de mensen nou wel en niet met de alpaca's? Nou, ze zijn best wel makkelijk. Je kan ze gewoon aaien vanaf de oren tot de romp, dus de nek zo gezegd. Wat je eigenlijk niet mag doen is de achterkant aanraken, want dan heb je kans dat ze een schop geven. Is dat pijnlijk, dat valt op zich mee. Je hebt niet eens een blauwe plek, dus wat dat betreft valt het wel mee. En dan, nou zeggen de mensen wel eens, net als je bij lama zet, dan ook de alpaca's spugen. Is dat ook zo? Ja, alpaca's kunnen wel spuwen, maar dat doen ze eigenlijk niet naar de mensen. Dat doen ze meer onderling, om de rangorde te bepalen. Wie of het baasje is boven de andere. Dat is het spuwen eigenlijk. Nou organiseer jij alpaca-wandelingen en dat is best wel populair. Het is ook gewoon heel leuk om mensen bezig te zien met de alpaca's om een wandeling te doen. En iedereen komt van de wandeling helemaal relaxed terug, omdat het gewoon echt rustgevend is. Ja. En dan vertel jij daar ook heel veel over? Ik vertel alles wat je wil weten. Ja, klopt. En hoeveel mensen per groep doe je dan zo? Bij de wandeling doen we maximaal 12 mensen. Dat is groot genoeg, dat moet meer niet zijn. Ja. Nou, alles is dan terug te vinden op jouw website, neem ik aan. De website is helemaal compleet. Ja hoor, daar kun je inderdaad de meet and greets boeken en ook de alpaca wandeling, die zijn er ook te boeken. Ja, zelfs cadeaubonnen zijn er ook verkrijgbaar. Ja. Hebben ze nou ook wel eens ruzie met elkaar, de alpaca's? De alpaca's, dus vooral de mannetjes, die kunnen inderdaad wel eens een keer ruzie hebben. En dan zie je inderdaad dat ze naar elkaar spuwen of een keer een schop geven. Maar dat gaat met een kwartiertje weer over. Dat valt mee. En als ze jou zien, ja, dan herkennen ze jou, maar ook jouw stem?
Ja, ze herkennen mijn stem inderdaad ook. En voornamelijk als je met een bak voer komt, dan vinden ze het helemaal geweldig. Dan staan ze direct bij je. Ja. En hoe heet de baas van de kudde? Uiteraard de leider. Die moet ook altijd voorop lopen. Op het moment dat je een wandeling gaat doen, dan loopt die als leider voorop. En de rest volgt gewoon de leider. Ja. En wat is zijn naam? In dit geval, zojuist de wandeling die we gedaan hebben, dan is Kobe de leider. Ja. En praat je er wel eens tegen zo? Ja, ze praten ook terug. Zijn hele verhalen. Ja, maar kan ze niet allemaal herhalen. Nee, maar die maken ook geluid, hè? Want dat hoorde ik daarnet. Want een hond die blaft, maar een alpaca, hoe doen we dat dan? Alpakas die hummen. Dat is het geluid wat ze maken, dat is hummen. Ja. En als je, nou scheer je ze zelf, begrijp ik. Doe je ook wel eens een hekkapsel zo ben je van die alpaca's? Er zijn er af en toe een vreemd of een bijzonder kapsel krijgen. En dan maakt het wel grappig. Ja. En dan heb ik nog een laatste vraag. Hoe lang zou je nou op vakantie kunnen zonder dat je die alpaca's gaat missen? Nou, het eerlijkste antwoord is, ik ben al 2 jaar niet meer weg geweest. Dat is wel jammer. Maar goed, moet het wel goed gaan plannen. Ja, er is goede oppas geregeld. Dus wat dat betreft zijn ze in goede handen. Nou, oké. Maar ik denk bij jou ook wel, hoor. Jawel. Ja, Nou, dankjewel. Dankjewel voor het interview. We bedanken Martin voor zijn gastvrijheid en de uitleg die hij heeft gegeven over zijn alpaca's. Bent u nieuwsgierig geworden? Neem dan zeker een kijkje op de website van Alpaca World in Koewacht.